Moordverdachten blijven ontkennen. Kan worden geconcludeerd na de behandeling van een zaak gisteren in de rechtbank. Het gaat om Michelangelo K. van 26 en Sunil J. van 18. Die worden volgens het Openbaar Ministerie zijn ze verantwoordelijk voor de moord op Charleston Benito op 4 juni vorig jaar in Cerro Papaya. Daarnaast worden ze ook beschuldigd van poging tot moord en illegaal wapenbezit. Het Openbaar Ministerie tijdens de zaak schetst een heel beeld van schietpartijen de dag voor de moord, van eerder contact met de politie, van wapenbezit. Alles dat ertoe leidde tot uiteindelijk de moord gepleegd is. Ze hebben daarbij verschillende getuigen aan het woord gelaten en een heel verhaal geboetseerd rond de gebeurtenissen. Maar beide verdachten zeggen helemaal van niets te weten, niets te kennen van de getuigenissen, niets te kennen van de gebeurtenissen en alles te ontkennen. En op die manier is het een ingewikkelde zaak geworden om het te bewijzen. Maar de rechter doet binnenkort uitspraak en volgens het Openbaar Ministerie is de zaak zo klaar als een klontje. En zijn de twee verantwoordelijk